Kitty Kotti moet een nationale vrije dag worden in Nederland. Dat zeggen Surinaamse jongeren op de Biggie Spikri dit jaar in Amsterdam. Verslaggever Sam Jones doet voor het Caribisch netwerk van de NTR verslag van de feestelijke tocht op 1 juli Kitty Kotti. Er is gelopen naar het Oosterpark, waar de nationale herdenking van de afschaffing van de slavernij gevierd wordt. Veel jongeren waren er dit jaar op de Biggie Spikri, dat betekent grote spiegel. Een optocht waarin je feestelijke klederdracht laat zien bij de viering van de afschaffing van de slavernij. Onmiskenbaar de vlag van Curaçao. Ik doe voor de eerste keer mee omdat ik op dit moment meedoe aan een programma genaamd Humanity in Action. En het gaat over mensenrechten. Voor mij is het persoonlijk ook heel erg belangrijk omdat ik half Antilliaans ben. Mijn vader komt van Curaçao. En mijn overgrootoma was een tot slaaf gemaakte, dus ik loop hier voor haar en voor al mijn andere voorouders. Ik vind het hier fantastisch. Ik kom zelf uit Groningen, daar hebben we zoiets niet. Dus ik ben hier helemaal in mijn element. En er lopen meer jongeren voor de eerste keer in de optocht mee. Ja, ik vind het gewoon belangrijk, ook als, als jongeren zijnde, om hieraan deel te nemen. En gewoon mijn voorouders, om die zeg maar te herdenken. Ja. Gewoon die saamhorigheid, ja. Iedereen gewoon... Een hele fijne, positieve sfeer hangt er ook. Het is gewoon leuk om te zien dat er ook veel jongeren zijn. Ja, eigenlijk had ik ervan gehoord en wij dachten van we gaan gewoon onze werkdag beginnen hier eigenlijk. Het is een brede geschiedenis. Gedurende de Gouden Eeuw natuurlijk. Maar het gaat al 400 jaar daarvoor natuurlijk. Dat al mijn ouders hebben gestreden op de plantages. En heel vreed zijn behandeld. Er waren ook tot slaafgemaakten die het niet pikten, maar in verzet kwamen. Zoals Tula, de leider van de Curaçaose opstand. Lesika heeft zelf een t-shirt met de naam Tula erop. Ja, Tula is inderdaad een heel krachtig figuur waar wij op Curaçao heel trots op zijn. Hij heeft een revolutie in gang gezet. En ik heb dat echt van mijn vader meegekregen. Het is ook mijn vaders shirt wat ik nu aan heb. Het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden, NINSEE, dat elk jaar deze viering in Amsterdam organiseert, gaat binnenkort actief Caribische Nederlanders betrekken bij Kitty Kotti. Het is ook hun geschiedenis. En ik heb afspraak gemaakt met Sint Maarten, Curaçao, Aruba, om binnenkort te lunchen met elkaar, om te kijken hoe we gezamenlijk op dit dossier kunnen optrekken. Enthousiasme is er ook vanwege het bericht dat de gemeente Amsterdam sorry wil zeggen voor de slavernij, volgend jaar. Hoewel, enthousiasme? Nou ja, het gaat denk ik meer om het principe. Ja, en de erkenning eigenlijk. Precies. Ja. Erkenning van dit verleden en van de geschiedenis ook. Dus het wordt tijd dat dit gewoon in alle geschiedenisboeken staat en dat iedereen hierover leert. Want dit is een onderdeel van ons verleden. Ik vind het een beetje laat, natuurlijk. Maar ja, beter laat dan nooit. En ja, weet je, ik denk ook weer van de mensen die nu leven, die kunnen er niks aan doen. Maar dat had natuurlijk veel eerder excuses aan moeten worden geboden. Wat heb je er eigenlijk aan? Ik bedoel, excuses en dan is het over en uit? Het gaat om het gebaren. Soms gaat het gewoon om de kleine beetjes die de wereld dan een beetje mooier maken. Dat was een reportage van verslaggever Sam Jones. Hij maakte voor het Caribisch netwerk van de NTR verslag van de feestelijke tocht op 1 juli Kitty Kotti naar het Oosterpark.